gaan we weer. Oh jee, oh jee, oh jee. Oh jongens. Dit gaat mal. Mama heeft zo'n mooie pot dat de vrouw je maakt. Ha, je zit zien. Dit is een mooi hoeske, lijkt het wel een hotel. Hoepla. Goeiemorgen, een nieuwe weekenvlog. En ja jongens, het weer een weekend met van alles en nog wat. Als allereerste begon ik met Ildo en de tegelsboeten. En ik hier nog iets beloofd op Ildo, werd heel volle tjeltjes bewieren. Check maar even. Ahoy. Ik ga even een outfit jongen die dit lekker zit, want ik zal even bij de tegels dwalen. Juster Jonne, jij kent Chib alles voeren. Ik heb hem voor Chib. Dus dan hoop ik dat ik net elke keer weer onkruid hoef te zieken, zeg maar. Dat is het idee. Maar nou zal ik het nog even een beetje netjes maken. Dus de zietkantjes zullen we nog wel wat lezen, wat restjes. Dus ik ga even aanvagen en nog een beetje hier in de zietkant trouwen. Dus even een klusje van mij, dat ik schrik wat. En ik geloof dat Ildo haar omklaaien zo, dan zullen ze me helpen. En ik heb beloofd dat ik aan met Ildo nog even, nou ja, Ildo skilderen en ik keur. Dus zo nog even skilderen. Ik zeg wel even op de asfalt waar hierachter, dat skildert wat lekkerder. Maar eerst even een ontwerp en daarna even een leuk blokje om Ildo. Dus doe het voertje. Ildo haar werkkleren. Wel hele mooie werkkleren had je trouwens. Is het zelf weer niet zacht? Draai het hele rondje. Wauw. Hoe dat ik zulke mooie werkkleren hier man. Kost me hem helpen? Ja. Zo. Je gaat nog een beetje dingen. Maar mij, wat hield dit? Zie je juist een beetje van dat beton lezen, hè? Zet ik even zo maar de vinger mooi, maar het oerl in het randje. Wat heb je? Waar hebben we nou? Dus je lijkt nog een hele stapel. Ja. Oh. Nou, dan werd het trouwens zo wat. Je kent het al wat zien. Dit is al wat hut. Heel netjes lijkt het zo. Nou, het wie een hele klus, maar net meer ga ik alles bedelen en is het zo goed als klaar. Hier en daar mag nog wat stukjes opgevuld worden. We gaan nog even een keer een licht bakje maken, waar ik jij nog even bedel hier. Maar hier heb ik alles netjes. Daar, hier. Nou, en mijn compagnon, die is hier wat raar uit de sloffen rekken. Die haar nog op een gegeven moment, dus die zien nog hoe ze bedarren. Die ze geen opzietje, want als ik geen vrij had ze nog skilderen, want dat was haar idee. Ik zei dat mijn meester en dan skilderen, dus ik zei even ja dat ze nog wel. En even een glas water. Ah, die is. Nou, je gaan we. Dit is nog een beetje een moeilijk dikje, maar aan hebben we een asfaltdik. Dat wordt heel goed. Ik is toch wel even zelf bezoekje, oké? Wel spannend, hè? Ja, kist toe. Ik ben achter die, want er wat gebeurt, dan vang ik die. Juist. Dit beter? Zit met mijn schaduw, hoor? Hallo. Ja. Heel Ik veel. vind het echt eng. Vind je het echt eng? Ja, maar dat snap ik ook wel. Is ook wel spannend. Toch een handje? Doe een handje, hè? Doe we elke keer gewoon een lietstukje verder. Dan kiest het uiteindelijk zelf, hè? Hè? Ja. Ja. Maar dus ken ik het wel zelf. Ja, ik denk dat het hier ook is. Maar misschien vind je het gewoon een beetje spannend en dat mij, hè? Maar is het best spannend, vinden? Ja, sure. Dat gaat goed zo. Hey. Oh, flinke meid. Ik zei toch, doe kist het. Flink, hè? Topper. Yes. Stink een beetje verder voor. Probeer het nog eens. Wat goed. Hartstikke flink, hé. Jee. Wat hebben we hier voor leuks? Wat ben dit? Zoetje. Ezeltjes, je komt echt naar je staan. Hallo. Nou, goeie. Ik denk dat hij een baby in de buik had, want die had wel een deken. Ja, wel een beetje een dik buikje. Misschien zit er een popje in. Hoi. Ja, gaan we weer. Oeh. Nou, we gaan een heel blokje om. Het gaat hartstikke goed. Maar we nemen een tussentroppaardje, hè? Ja. Ja, de reed naar de theatertuin. Nou, dat kan net op schilderen, dus die hebben we nu niet. Ik zei voor deze keer maar eens op zakken. Nog een mooi een tussentroppaardje. Dat is wel heel fier, hè? Waar zit ik erin? Waar zou dat wezen? Misschien wel Beppe. Of Tante Ils. Waar denkst je? Ik denk aan... Nou, super slag hoor, net het schilderen. Ja. Topper. Goed gedaan. Super goed. Nou, heerlijk dat Famke op schilderen. Ze doet het al best wel goed. En ik snap wel dat het spannend is, maar oefen je, dan komt ze er wel.
En ja jongens, lekker die week stiet er nog iets heel leuks op het programma. Ik mocht together met Willem, Laura en Gerlof weer een nieuwe aflevering meidje van Spul. En ik moet zeggen, dit geeft me morgen af, want ik wil echt bij dit spultje belutsen. En hoe? Ik hier haast weer te kont. Check maar even. Nou jongens, we binnen hier in Kwaaiem en hier zal een aflevering opnemen voor het spul. En dat is voor de squalm, voor chill. En Willem en Laura gaan het waarschijnlijk wel opnemen. En deze keer toch echt wel heel veel spannende dingen. Ik ga je een boord loeken, misschien moet ik er ook nog wel in. Op een hinder, op de fiets, met de auto achteruit. Ja jongens, het gaat mooi goed. Ik ga er heel veel nog in. Ik maak het al heel wat begeleiden en bescheerd. En het wordt een hele mooie dag. We beginnen wat leuks voor mij. Spul. Nou, Willem hier de vraag verkeerd, dus nou moet ik in de boord, hè? Ja, fijn dit. Leuk betocht. Oeh, dat mij net, hè? Maak ik er nou net in koekelen. Oeh, heren. Ja? Ja. Hoppatee. Nou, denk hier weer. Oeh. Nou, alles wat ik verwachtte hier, maar net dat ik Joert in het boord moest, jongens. Wel leuk. Klaar voor de start? Go! Oh jeetje, dit gaat best wel snel. Nee! Oh jee. Ja, leuk joh. Ik ga hier helemaal door de haren. Willem gaat echt plangas joh, dit is echt net normaal. Dit gaat echt super snel. Oh jongens, dit is best wel spannend, maar je moet zien hoe snel het een keer. We gaan gewoon golven. Oh jee, oh jee. Oh jongens. Dit gaat mal. Ja, stap de tijd. 1 minuut 40. Klasse Willem, goed in. Op naar Laura. Ik ben benieuwd hoe die doet. Dit is best wel zwier. Nou, Willem is uit de boot. En die gaat haar kuieren, jongens. En daar staat er al klaar. En dat er het kuieren klaar gaat. Op het hinder. Cool. 3, 2, 1, go! Ik zet hem. Oh, daar gaan we. Het kuieren. Ja, net draven. Nee, snel wandelen, hè? Ja. Waar is de shit? Daar gaat er. Oh, ik ben er al. Hij is er. Hoeveel is er nou, Willem? Top. En hij maakt het hem klaar voor het hinder. 3, 2, 1, go! Mattie en mijn deze jongen is hier gewoon van makken. Hij gaat het sliedjaard. Helemaal in draf. Klasse Willem, klasse! Ja! Hey, Willem! Nou, super! En dan moet hij nou van het hinder naar de fiets. Zoek er nog wat energie uit, hè? Ja, mama is even zien. Plangas. Ja! Oei! Hoppa! Oké, hij gaat terug met de auto achteruit rijden. Helemaal hier rond daar, dus dat is best een eind. Maar dat kan niet. Ja. Best haast! Ja! Woehoe! En ik zit op start. Jongens, gelukkig hier Laura de vraag goed en hoef ik net weer in het bootje. Dus ze mij de boot ik loeken zonder gewicht. Ik ben benieuwd dat ik volle flat gaat als bij Willem. Dus zal het zien. Draaien! 1, go! Ik moet in de sprint zo snel gaat. Oh, de boot bij mij is de beste. Ja, nog 4 meter. 4. Draaien. 2, 1. Stop! Yo! 4 hè? Ja. Ga stop maar even in. Ja. Ik zo blij was dat ik er net in zit, denk ik. We gaan kuieren. Laura, go! Is er haast? Ja. En yes! En ze komt op het hinder deze kant uit. Ik ben benieuwd dat ze weer in draf. Jazeker, ze gaan weer in draf. Oh, goeie. Wauw. Ik met de bal over de finish maken. Hatja! Super goed! Woe!
Er komt de planga zo, jongens. Dit is vlot. Ik word echt nog draven. Kom op! Best er haast! Ga voort een bestikken, zei ze. Oh, Laura. Nog één opdracht. Dan was nog even met de auto achter u door de finish en dan best er. Klasse Lau! Daar komt ze. Best er haast! Ja, ja! Ja, de beste! Nou, maar we zien wat woont, hè? Ja, stap in. Kom, dan Ja, we gaan beleven. Laura, 10 tiert hier. Zo'n minuten en 41 seconden. Echt supergoed. Willem, 10 tiert. Wie zo'n minuten en 28 seconden. Willem, de beker is van hier. Is de Ja, prachtig net. En ja, ze hadden het beide echt supergoed in. Ze zitten echt super tegen Bilko qua tiert. Dus dat onderrollen kwam net zo volle, maar ja, echt supergoed. En ja jongens, letter die weken wie het nog hield dit mooi waar. En wie hield dit wat kwaakje in de theater doen. Dat budgetten kikkervisjes vangen. En zaken Rolf Jan die zag het nog wat verderop. Die ging naar de Vlomsterveert te visjen bij Pakenheim. Maar Ildo en Vanka hadden misschien nog wel meer van. Check maar even. Moon, ik zat te visje. Ja. En Hungel, hè? Wat kun je hem vangen? Eigenlijk ook een soort van visje. Wat ga je hem vangen? Kikkervisje. En ik hou een heel soort in een pot. Ze had juist de hele dag vangen, dus we willen allemaal een zin opvallen. En Zaken had krijgt een vispas halen en die zal mij rollen weer aan het visje, hè? Even shit. Oh shit, dit is dan die voorlopige bewijs, dit maar in ieder geval, dit maar staan aan mij gaan. En dan kan men deze opsturen en dan krijg je aan een echte pas. Deze keer dan Joert mij gaan. En dan krijg je aan een echt pas mij. Maar we dat in invullen. Nou, ja, wat dan? Zat zin had Famke een kikkervisje voor. Waar is hij? Hier. Oh, maar ze hebben die oren eraan. Waar is die mooie pot? Kom. Pak die pot maar even. Kom, ik ga erin. Zo. Vind je hem zo? Al je visjes. Net heel goed, maar... Mama eens even zien hoe mooie pot dat de vrouw je maakt. Ha, je zit zien. Dit is een mooi hoeske. Lijkt het wel een hotel. Ja, dat is het, hè? Maar zo ik een stream erin. Ja, dan komt een beetje boven het bed. Ja. Dat als ze fotjes krijgt, dan Oh, net nog eens. Mooi zwerren. Zeg maar hallo. Hoofdzichtjes. Ik zet hem heel omheen. Je hebt al een pak zwerren, dat denk ik aan. Ja, maar even. Zo. Waar gaat hij hiervoor? Dat is snel. Hoppatee. Lip me eens even zien. Gaan ze weer in? Ja, die kunnen we naar het nestje. Naar het kikkervisje hotel. Oh, de verjes die zuske. Ik vergeet niet, zuske. Zo, even de wij. Hier wil er ook graag op natuurlijk. Maar dat is natuurlijk niet wurg, dat ken het. Zullen we bij de guides en ik geloof dat hier echt nog een skepnet lijkt. Die wint zo kwijt, maar ik schummel is. Guidjes. Goedemorgen. Oh. Hey Poppy. Goedemorgen schat. Hopla. Oh jee, oh jee. We hebben de knietjes. Ben de knietjes drek? Waar zijn de knietjes? Oh, die ben ergens boeten. Waar bezig? Oh daar. Tja, daar ben de knietjes. Achter. Dat is wel mooi, die knieën ben al los, maar die gaan hier alle rond, hè. Max zei ze ben ik al aardig om dolen, west. Al aardig wat gaten maken. Zwerre, ze hebben de knietjes, hè? Ja, daar ben de knietjes, hé. Hallo. Hoi. Ze vinden het net zo leuk, maar ze kennen wel aardig snel, gelukkig. Ze hebben ook knien. Ook knien, mien, mien. Ontmoen. Zo, maar wat is er mij nemen? Kun je die tillen? Sure, kun je die mij nemen? Die worden net wat leuk. Oh, ben de knietjes nou binnen? Ja. Sure, die moeten we in de zaken brengen. Zaken, ik had een visk. Net voor die. Zaken. Oh, Rolf Jan het rekken. Oh, jammer een Ildau. Sure, Ildau. Dank je. Goed zo. Nou, lekker scheppen, meid. Weg in mijn hinnen. Vlomsterveert. Ja, die...
Dit is voorlopig en dan komt het pasje die wordt opgestuurd. Dit is maar stuurt even mij. Ha. En dan het goed is binnen een week haast het pasje wel. Je kan ook bij Paken Hein zitten nog wel. Vindt het ook wel leuk? Nee, Ja, het was een de- stiekelbeers. Ja, dat zo. Is dat nog Harry? Sure maar even, je moet het zelf maar even weten. Veel plezier. Ja. Doe leven. Volle willen. Lekker visje. Mami! Gast er wat van? Nee, ik ga een beet van Fammy. Oh, gauw in het pot jongens. En, wat ik erin doen? Tja. Tja, dan. Tja. Wat is het? Hoppatee. Lekker zwemmen. Nou, wat een willekeer haar mijn piscap netjes nou. Prachtig. Ja jongens, dit wie hem er weer voor deze week. Na je week ben ik er weer. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon heeg en vind je het net de chill op te downloaden van mijn tablet of telefoon. Want na je vlog, hey hoi.